Concert at Sea maakt zich op voor super warme dagen. Organisatoren treffen tal van maatregelen om de veiligheid van de tienduizenden bezoekers om hen veilig te houden. En verder in deze Zeeland nu. Je zal maar het dak op moeten met dit weer. En Willy Wortels kijken naar energietransitie. Goedenavond. De 21e editie van Concert at Sea is vanmiddag van start gegaan. Het muziekfestival op de Brouwersdam is populairder dan ooit. Want voor het eerst waren alle 3 de festivaldagen al een maand van tevoren volledig uitverkocht. Wie een kaartje heeft, die kan zich opmaken voor 3 dagen muziek en hoge temperaturen. Concert at Sea gaat natuurlijk over muziek, artiesten, sfeer en gezelligheid. Maar dit jaar gaat het ook over de hitte. Vanmorgen begonnen met insweren met factor 50 toen ik uit bed kwam. Daarna nog een keertje. Plekje gezocht, zoveel als mogelijk hoog op talud waar de wind staat. Om heel eerlijk te zeggen, het een beetje opengetrokken. Zodat we ook gebruik maken van de aflandige wind. En een waaiertje. Sowieso een flesje water meegenomen. Omdat je die hier onbeperkt mag bijvullen. Dus dat is echt heerlijk. De organisatie van het concert heeft vanwege het warme weer extra maatregelen genomen. We hebben 150 drinkwaterpunten over het hele terrein. Wat je dan aanpast is dat mensen een iets grotere fles mee mogen nemen. Het is nu 500 milliliter met dop, dus die kunnen mensen leeg van huis meenemen. Ze kunnen hier gewoon de hele dag water drinken als ze willen. Ook is er meer en gratis zonnebrand en vernevelaars om mensen koel te houden. Ook zijn er waaiers en petjes. Smeren. Heeft u zich nog op een andere manier voorbereid op de warmte? Water. En de rest is lekker genieten. Op de Brouwersdam staat onze collega Erik Hol, waar op dit moment Cressip speelt. Erik, je gaat al jaren naar Concert at Sea. Heb je het ooit zo warm gehad als nu? Nou ja, je zou het niet zeggen, Ariane. Maar het valt op zich dit jaar nog mee. Vorig jaar was het voor mijn gevoel een stuk warmer. Oh, kun je nagaan. Het festival is dus vanmiddag om 2:30 begonnen, maar de start zag er wel anders uit dan andere jaren, toch? Ja, normaal gesproken start het festival altijd met Cover at Sea, waar Bluff samenspeelt met een aantal artiesten die de rest van het weekend ook te zien zijn hier achter me op een van de 2 podia. Maar omdat de organisatie toch wil blijven vernieuwen, hebben ze ervoor gekozen om dit onderdeel te schrappen. En daarom trapte vanmiddag hier op het grote hoofdpodium Miss Montreal deze editie af. Ja, en Erik, ondertussen, zo'n andere gebeurtenis. Hè. Vannacht 1 uur speelt het Nederlands elftal zijn laatste groepswedstrijd tegen Tunesië. Ja, kon of moest de organisatie daar nog rekening mee houden? Nou ja, dat heb ik natuurlijk ook voorgelegd aan festivaldirecteur Leslie Gieten. En het antwoord was duidelijk: nee, ze gaan er geen rekening mee houden. Het laatste optreden van de Dirty Daddies is om 12:30 klaar. Daarna is er een groot scherm op de Concert at Sea camping. En mensen die de wedstrijd niet willen missen en nog een eindje moeten rijden, ja, die moeten gewoon eerder naar huis. Wat worden de hoogtepunten van de komende 3 dagen? Ja, je noemde het wel. Ik sta hier niet voor het eerst. Ik zeg altijd, het gaat meer om dan de muziek alleen. Het is de feest, de herkenning. Het gaat om het totale plaatje. Dus naast muziek gaat het ook om de sfeer. De andere activiteiten die hier plaatsvinden. En natuurlijk, ja, de locatie. Maar er is genoeg te genieten. Zojuist, Cressip, die is klaar. Maar vanavond ook nog Kensington, Direct, Typhoon. En natuurlijk als laatste het slotstuk, een zaterdagavond, zoals dat hoort als gastheer betaamde Bluff natuurlijk, die het concert ook weer afsluit. Erik, dankjewel. Erik Hol was dat vanaf de Brouwersdam. Ja, hoe gaat die hitte dus de komende dagen uitpakken op Concert at Sea? Die hitte speelt Zeeland op sommige andere plekken al behoorlijk parten. Op Tolen is door hoge temperaturen op sommige plekken het beton uitgezet, waardoor delen van deze weg omhoog zijn gekomen. We hebben het dan over de weg tussen Poortvliet en Sint-Anneland op verschillende plekken. Enkele auto's raakten daardoor beschadigd. En als je geluk hebt, dan werk je deze dagen in een gekoelde werkomgeving. Maar dat is niet voor iedereen weggelegd. Veel mensen moeten gewoon buiten werken met dit weer. Zo ook Harold Boot, die airco's installeert en repareert. Ik probeer een paar keer op een dag een schoon shirtje aan te trekken. Want het is geen visiteplaatje om zo bij een klant aan te komen.
Met een verschoning achter de hand klimt Harold de ladder op om in Schravenpolder een airco te installeren. En vanochtend om 6:30 ben ik al begonnen op de zaak om de spulletjes te laden. En ik was even 7 uur hier bij de mensen. En hij houdt vandaag zijn hoofd koel. Door regelmatig wat te drinken en soms even een extra momentje rust pakken. En de werkzaamheden een beetje te verdelen. Dat je het ene moment een poosje buiten werkt en dan weer een poosje naar binnen gaat. Hij ziet dat steeds meer mensen een airco aanschaffen. Het is wel iets wat steeds meer in de huizen komt. De huizen worden beter geïsoleerd en daardoor blijft als de warmte helemaal binnen is, blijft de warmte veel langer in de huizen hangen. En hoe vindt u het nou dat u het bloed heet heeft, zodat een ander het koel kan hebben? Ja, het is het vak waar je voor gekozen hebt. Je weet dat in de zomerperiode dan kan het warm zijn. Gelukkig komt hij zelf niks tekort. Ik heb zelf meerdere airco's in huis hangen, want het komt gewoon je nachtrust ten goede. En ook de stemming de volgende dag. Je bent veel fitter op je werk. En voor iedereen die ook buiten moet werken met dit weer, heeft hij een paar adviezen. Ja, zorg goed voor je lichaam. Drink voldoende. En blijf uit de volle zon. Als de werkzaamheden dat toelaten. Nou, blijf uit de volle zon, dat lukt niet echt bij u. Nee, dat gaat vanmorgen niet lukken bij deze klant. Ja, vroeger lag de nadruk vooral op het goed verwarmen van een huis, maar tegenwoordig is, zoals we net zagen, verkoeling minstens zo belangrijk geworden. Door de steeds warmere zomers verandert ook de manier waarop we huizen ontwerpen. Maar wat in warme landen werkt, kan hier dan weer niet. Een voorbeeld van de Nederlandse Antillen bijvoorbeeld. Daar wordt heel anders gebouwd. Maar daar hebben heel veel woningen bijvoorbeeld geen ramen. Airco's zijn er wel, maar bij woningen niet altijd. Maar daar is het principe dat er veel wind door de woning komt. Er staat ook veel wind, maar het is vooral het hele jaar door is het warm. En dat is in Nederland anders. Dus we hebben een aantal dagen dat het heel warm is, misschien een paar weken. Maar het grotendeel van het jaar is het eigenlijk ook hier gewoon koud. Aan de tekentafel is er steeds meer aandacht voor het koel houden van een woning. Met dit programma kunnen we heel goed nabootsen wat de zon doet. Dus we kunnen hem elk moment van de dag kunnen hem instellen, kunnen hem bewegen. We zien eigenlijk dat hij hier bijvoorbeeld voor een deel een klein beetje zon binnenlaat, op een bepaald tijdstip op de dag. Maar het grootste gedeelte van de dag zal hij hier de zon weren. Je hoeft geen nieuw huis te bouwen, ook je bestaande woning kun je aanpassen. Dus hoe beter de isolatie, hoe later de warmte binnenkomt. En hoe beter de isolatie, hoe minder installaties er nodig zijn. En dat zijn misschien wat tips en trucs, mocht iemand willen verbouwen bijvoorbeeld, om daar vooral aan te denken. En voor meer nieuws over de hitte in Zeeland, volg ons hitteblog op onze website en de app. Tegen een 27-jarige man is 12 jaar cel geëist voor het doodsteken van een 48-jarige man in Vlissingen. De twee hadden eind 2024 ruzie in een pand in de Kasteelstraat in Vlissingen. Ze waren allebei onder invloed van drank en drugs. De ruzie ging over de fiets van de een die gestolen was door de ander. Na een vechtpartij pakte de verdachte 2 messen waarmee hij instak op het slachtoffer. De 28-jarige man die gewond raakte bij een politieachtervolging in Capellebrug is aan zijn verwondingen overleden. Het kwam tot de achtervolging na een melding van een ruzie in een woning, waarbij de man tijdens de achtervolging telkens stoptekens negeerde. Hij botste frontaal op een boom en raakte bekneld. De brandweer moest hem uit zijn auto bevrijden. Er komt nu een onderzoek naar deze zaak, waarschijnlijk door een politieeenheid of de Rijksrecherche. Het aantal passagiers op het veer tussen Vlissingen en Breskens was vorig jaar minder dan het jaar daarvoor, ondanks de populariteit bij toeristen. Er gingen vorig jaar ruim 12.000 passagiers minder mee, waardoor het totale aantal overtochten nu 516.000 is. Het deels tolvrijmaken van de Westerschelde-tunnel is waarschijnlijk de belangrijkste oorzaak, staat in het jaarverslag, omdat daardoor het aantal forensen op de boot minder is. Hoe stoom je studenten van nu klaar voor de toekomst? Bij Scalda in Vlissingen kunnen ze dat vanaf vandaag doen met behulp van een digitaal klaslokaal. In het lokaal kunnen allerlei simulaties worden opgeroepen waarmee studenten aan de slag gaan. Bijvoorbeeld op het gebied van duurzame energieopwekking en robotica. Hoe wekken we in de toekomst genoeg duurzame energie op? En hoe lossen we het tekort aan personeel op? Studenten van Scalda zijn nu al volop bezig om daar oplossingen voor te bedenken. De meeste mensen kennen misschien wel Willy Wortel van de Donald Duck. Eigenlijk de gasten die hier zitten, dat zijn de Willy Wortels van deze tijd. Ze ontwerpen en maken
eigenlijk nieuwe dingen die ze zelf voor een heel eind verzinnen binnen de kaders die wij stellen. En die kaders hebben dan bijvoorbeeld te maken met robotica of de energietransitie. Dit is eigenlijk een grijper, net zoals op de kermis, voor knuffels. Dit gebruiken we dan voor waslakens, om te simuleren. Nou, deze grijpt dan ook wat beter dan de kermisgrijpertjes. Wat gaat deze grijper helpen in de toekomst? Deze zal uiteindelijk in het groot worden gebouwd, hopen we dan, als toekomstplan. En dat het echt als een soort van installatie in een ziekenhuis wordt, zodat de witte was als het ware geautomatiseerd kan worden, zodat er minder mankrachten voor nodig zijn. Er wordt echt al over de toekomst nagedacht. En Scalda heeft het onderwijs er ook op aangepast. Want voor de toekomstige werknemers gaat er volgens de school wat veranderen. Heel veel werk wat nodig is in de energietransitie. En dat betekent dat er steeds meer werkzaamheden geautomatiseerd gaan worden. En daar worden robots voor ingezet. En we willen natuurlijk niet dat de robot al ons werk gaat vervangen. Maar we zullen niet anders kunnen dan dat we vindingrijk omgaan met al het werk wat moet gebeuren. De zogeheten Immersive Classroom krijgt daar ook een rol in. En dit digitale klaslokaal, spiksplinternieuw en de eerste van Zeeland, wordt vandaag geopend. En studenten kunnen hierin ervaren hoe het echte werk er echt aan toe gaat. En voor Scalda is het ook een eerste stap naar op een andere manier onderwijs geven. Dan willen wij binnen het onderwijs aan kunnen sluiten en blijvend aan kunnen sluiten bij alle ontwikkelingen. En dan zullen we dit soort projecten steeds meer moeten ondernemen om daadwerkelijk als Zeeland ons te onderscheiden. Want ik denk dat dat heel belangrijk is. Het onderwijs zal in ieder geval in een transitie moeten en we moeten daarin veranderen. Iedereen die in Zeeland betrokken is bij de energietransitie is hier vanmiddag aanwezig. Er worden workshops gevolgd en er worden gesprekken gevoerd over samenwerking tussen de provincie, het bedrijfsleven en de scholen. Want ik ben bezig met een warmtenet. Ik ben projectleider warmtenet voor een best wel groot warmtenet in Terneuzen. En juist wanneer studenten te koppelen met de praktijk, denk ik dat er wel mooie kansen liggen. We hebben handjes nodig, we hebben mensen die de techniek beheersen en bedenken. Bij SPIE hebben we dat zowel in Terneuzen de engineeringsafdeling en de uitvoeringskant. Dus ja, bij ons kunnen ze gewoon overal terecht en we zitten hard om mensen te springen eigenlijk. Het kwik bereikte vandaag tropische waarden tussen de 30 en 35 graden in Zeeland. Er staat gelukkig ook wat wind, windkracht 4 uit het noordoosten. En vannacht is het ook echt weer plakken met een recordtemperatuur van 23 graden. Morgen wordt dan de heetste dag van deze hittegolf in Zeeland met maximaal tussen de 33 en 38 graden. Veel zon en een matige zuidoostenwind die overdag draait naar zuidwest. In de avond misschien al onweer en ook de dagen daarna. U ziet het, is het onbestendig, maar blijft nog wel eventjes warm. En tot zover deze Zeeland Nu. Doe het rustig aan en houd het hoofd koel. Dan zien we elkaar hier morgen weer terug. Fijne avond.